Amerikaanse ambassadeur brengt beleefdheidsbezoek aan minister Noor Salim. Het ministerie van Binnenlandse Zaken heeft verschillende beleidsgebieden waarin ook de Amerikaanse ambassade interesse heeft. Dit gaf Karen Lynn Williams, de Amerikaanse ambassadeur in Suriname, te kennen tijdens haar beleefdheidsbezoek aan minister Mike Noor Salim van BISA. De meeste aandacht van ambassadeur Williams ging uit naar de organisatie van de verkiezingen in ons land en het beleidsgebied genderaangelegenheden. De bewindsman heeft samen met de directeur van BISA, Putri Devi Amatsumarto, en Yvonne Towikromo, beleidsadviseur op BISA, de ambassadeur zo omstandig mogelijk geïnformeerd over de op handen zijnde verkiezingen en de vorderingen die zijn gemaakt op het gebied van het gendergebeuren in ons land. De minister bracht ook onder de aandacht van de ambassadeur dat bij de komende verkiezingen er 45.000 first voters zijn. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today.